Hartelijk welkom, dames en heren, bij de 13e aflevering van Beleef Kerkrade TV. En daar kan het zien aan de achtergrond voor jullie het gaan over het Wereldmuziekconcours Kerkrade 2022. We zijn te gast in het hoofdkwartier van het WMC, het hoofdkantoor aan de Nierspringstraat in Kerkrade. En we willen u in deze uitzending enthousiasmeren voor het komende WMC. Dat Jans Kerkrade op de kop gaat stellen. Niet alleen Jans Kerkrade, maar de Janse wereld van de blaasmuziek. En wie zit bij ons aan de deur? Allee, ik pak het liedje erbij. Straks hier Björn Bus, hij is General Artistic Manager. Vertelt dus alles over het programma van Linda Bruls. Dat is werkgroepvoorzitter van de hostess en hostesses. En Henk Smit kunnen het vertellen over gezondheid en muziek, maar natuurlijk ook over de mars- en showwedstrijden. Koen Sabelberg kunnen vertellen over de nieuwe tentoonstelling van het WMC Harmonie. Dat er met de Harry Reumkens en de Hans Bos in had gezet. En voor beginnen met de Bert Cornet. Hij is voorzitter van de Stichting Wereldmuziekconcours Kerkrade. Lieve dames en heren, fruit u op een geweldige uitzending over het WMC 2022. Welkom Bert. Dankjewel. Voorzitter van de Stichting Wereldmuziekconcours, bist u. Ja. Wie bist er nu voorzitter geworden van de Stichting WMC? Dat is ganz einfach, ze hebben me gevraagd. Dat is ongeveer vorige zomer geweest, dat is de zomer van 21. Nadat ze me eerst 2 jaar wat ze vuren, hou je voor of ik bij het bestuur wil komen. Hebben ze me deze zomer direct gevraagd of ik voorzitter wil worden. Van het bestuur van de stichting. Ja. Op de maand af. Dat kwam een beetje wie een koude douche. Maar ja, goed, dat is het antwoord op de vraag. Ja, en had ze lang erover moeten nadenken? Ja, Loeser wordt zwaai, daar wordt weinig tijd voor dat we na te denken. Die word ik niet je jaar vegen. Bij wijze van spreken. Ja. Het was ja zo dat er 4 jaar van mij, de Max Kousen, de hou aangekondigd dat de eind vorig jaar in november zo'n afscheidsvierde is. Dat had niet kunnen doorgaan vanwege de COVID. Maar in dit geval, de overgang, de stong, zeg maar voor het eind van het jaar, stong dit ze waar. Ja. En ik ga nu de zomer nooit daar. Ik ga in oktober ben ik in Oostenrijk in de bergen gaan lopen. En nadat ik met alleen om door over Noord te denken of nee, je niet vakantie? Ook je vakantie, dat hou ik sowieso je plan. Maar ik hou wel je voor, Loeser jongen, ik heb hier die tijd gehad voor ons even over Noord te denken. Het is natuurlijk niet nu einfach, waar. Het is een grote vraag. En wie gezegd, ik hou wat ze vuur aan en zit je rogen aan de muziekconcours. Wie zo weet, ik ben 35 jaar. Ben ik uit Kerkrade voet weer, wel immer verbonden weer met Kerkrade. Dus ook met alles wat zich afspeelt in Kerkrade. Ja, maar dat was een grote vraag. En wie gezegd, wie het even nooit gedaan en vooral ook wie het laatste kapitel hou je lezen. Uit het boek van de Harry Reumkens, wat even 70 jaar muziekconcours heet. Toen had ik gezegd, luister, ik doe het. Ik wil me inzetten voor dit week. En dat had ik toen aan het eind van het jaar gezegd. En toen zijn we langzamerhand 3 jaar uit. En ja, in april ben ik voorzitter geworden en in januari ben ik in het bestuur gekomen. Ja. En dus dat, het boog had ik zo klinkt een beetje over een streefje getrokken. Laatste kapitel, het nawoord. Het nawoord. En wat was dat dan wat ik zo wat betekent de muziekconcours nu? Ja. Dus het boog gaat eigenlijk over de geschichte, wie zijn dan stangen enzovoort. Maar eigenlijk pakt dat nawoord de essentie van een muziekconcours. Ja. Namelijk wat dat betekent voor de stad en ook in de hele wereld. Ja. En wie wichtig dat dus ook is voor de stad en voor de lui in die stad. Ja. En ja, ook voor de wereld. Maar dat heb ik gepakt. Ganz einfach. Dat had ik ook gezegd op een avond van de vrijwilligers. Want, en dat is ook echt mijn motivatie weer. Dus het was ook nog een beetje een emotionele beslissing. Absoluut. Ja. Ik denk dat mensen zo het oppakt, mensen dat puur rationeel bekijkt, dat je in de hoofdzijde zit. Ja. Dat is letztendlich ook, maar dat is omdat het nu alle in een korte tijd georganiseerd moet worden. Dat je veel zijde zit, veel energie, en dat is niet einfach, dat verkijkt men zich op. Ja, zeker. En mensen dat rationeel bekijken, wat ze willen wat jongen. En het is ook een vrijwilligers. Het is ook een vrijwilligersrol. Ja. Dus het staat nu voor, althans niet in materiële zin, maar immaterieel des te meer. En daarom is het ook hier en vooral ook een emotioneel kwestie te maken. Ja, we zongen om te huren zo. En
Wenn ze nu voorzitter bent van de Stichting Wereldmuziekconcours. Ja. Wat bist er dan eigenlijk? Wie zit dat in hier? Kent ze door de lui die strak televisie kijken, of die nu televisie kijken, ze moet ik zeggen. Kent ze dan je meer vertellen over wie dat werkt? Zeker. Ja, omdat dat ze voor Duitsers vielleicht jut eens even uitleggen wie die stichting georganiseerd is eigenlijk. Of wie de muziekconcours georganiseerd wordt. Ja. Het is een stichting qua organisatievorm. Die stichting die had een bestuur. Ja. En dan weer had ze dan wat ze noemen het bureau. En dat zijn eigenlijk lui die zijn in dienst van die stichting. Ja, precies. Daar zitten de artistiek managers in, maar daar zitten ook de lui in die het secretariaat deunt, die zich bezighouden met administratie en wat iets meer zijn. Dat is een klein team. En daar hebben ze natuurlijk die over 200 vrijwilligers. En windtuks, je zegt, of je vraagt van hoe dat zeggen, beginnen ze organigram. Dan vangen ze aan bestuur, over, streep naar onge, bureau, streep naar onge vrijwilliger. Ja. Dat is natuurlijk ramverkeerd. Dat is het omdraaien. Ja, laat ik zo zeggen, zou me willen zeggen, maar van de andere zijde, ik benader wie een chief. Later. Absoluut. Ja. Die drie onderdelen, die werken tezamen en die steunen alle nu op jezelfde huwelen. Die hebben alleen een andere rol. Ja? Iedereen pakt zijn rol op. Dus, en wie die zegt, dat bestuur, dat is eigenlijk ervoor door zeg maar, de bedingingen te creëren. Wa? Dus het omveld te creëren waarbinnen die organisatie kan functioneren, primair. En waarbinnen natuurlijk ook de muziekconcours dan georganiseerd kan worden. En dat is vrij breed. Dat is een rol die heeft ze naar binnen, naar de organisatie zo. Maar dat is ook een rol die heeft ze naar buiten. Ja, en onderstreep is het stichtingbestuur wel verantwoordelijk. Eindverantwoordelijk voor alles. Ik deel die verantwoordelijkheid natuurlijk met mijn medebestuursleden. Ja. Van eeuwig, denk historisch, zie je het kleinste bestuur nu. We zitten met drie man, waarvan een dame, het Carolien, en de Ludo Diels, secretair penningmeester. En op die drie schouweren kunt die las. Maar wie zegt, verdragen het met plezier en het jedoch jod. Op de lange duur zal je voor toch ons moeten uitbreiden, omdat het pakket attacken wat we hadden als bestuur is toch wel breed. Ja. Maar wie zegt, en in die rol ben ik er vuur zitten, in dat Janse verhaal. Ja, want er werd zo langzaam het gezicht van het WMC nodig. Dat is de avond ongeveer, ja. Ik ben niet zo'n ervaren dreher, moet ik zeggen, dat is niet mijn natuur. Maar ik pak die rol wel op, omdat ik weet dat huurt erbij. En en dat is nou eenmaal zo. Ja. Tuurlijk. Zeker. Veel succes alvast. Ja, hartstikke bedankt. En nu even jullie naar het WMC. Wat mij daar opviel, dat zijn twee hele nieuwe, wie moet dat zeggen, plaatsen, plekken, onderdelen. Ja. Het WMC House en WMC Village. Ja. Kijk, vertel daar. Kent ze dat? Wat is dat? Waar kunt dat vandaan? Ja, maar dan moeten we een stap terug maken. Ik denk, Jansen staat er muziekconcours, dit wordt er nu zingen, dat staat in het zegen van beleven. En dat werkt zich terug op alle fronten. Als je kijkt naar de laatste edities van de muziekconcours, daar wordt toch gevoerd van, luister jongen, we moeten je toe aan de manier waarop de lui, in de meest brede zin van het woord, de muziekconcours beleven. Dat vindt ze ook zum Beispiel terug in de manier waarop je jureerd werd. Het werd ook niet alleen maar je kijken of samen de noot op het richtige moment gespeeld werd, het samenspel, maar ook wie de lui beleven wat je speelt werd. Ja. Als je daar kijkt, wie we dan, dan had de concertwedstrijden en de concerten, wat iets meer zijn. We hadden er een paar plaatsen in de stad die voor een bezongers inrichten, op de muziekconcours, dat land. En het park, om daarmee te beginnen, door land dit jaar het Village. Ja, de wits, het is allemaal al in het park te doen je weer. Ja. Op de maanden is allemaal je te doen je weer. Maar in het park, dat wordt eigenlijk een beetje zo, daar komen nu quasi spontaan bij maar dat leeft niet richtig. En wat voor nu had je door, dan voor je zaad van Loeser, voor je echt, je het neerzet, zeg maar, platjes aan de platform, waar de deelnemer, de bezoeker, en ook iedereen die met een muziekconcours te doen had, bij je kan komen even je te eten, je te drinken, naar muziek te luisteren, zich kan uitdouchen. Dat is ook een deel van de uitstelling, is door je positioneerd. Daar kun je direct nog op. Wie je zegt, veel activiteiten die we door concentreren om de lui bij je te brengen, te verbinden en je te laten beleven.
van de concours. Dat werd het WMC Village. En dat werd dus het anders, maar het over beleven je als wie het voor je wordt. Zeker, Het zeker. is nu meer, zeg maar, ontmoeting van muzici, muzikanten en publiek. Exact. Ja. Kijk, vroeger wordt het zo'n concert door, maar dan komen de bezoekers door en dan wordt concert. Dat wordt een beetje passief. Nu je ook die deelnemer erheen om zich eens een beetje te strekken en een beetje mee te creëren wat hij los is. Ja. Dat is al deel van de uitstelling wie ik sta. Dus het is meer te doen, het is je breder, het is op je plaatje zaad voor elk wat wils. En dan nog het house. Ja, WMC House. Ja, dat is bij het Parkstad Limburgstadion. Ja, dat is bij het stadion. Dat initiatief dat loopt al richtig. Het idee wordt al voordat ik erbij kom bij de organisatie. En dat is een beetje, dat kunnen een beetje vuren op de manier wie de deelnemers dat beleven. Die maken zijn showwedstrijden, wie ze weten, in het nieuwe stadion. Die deelnemers komen aan, die komen eerst met de bussen aan, die parkeren die bussen. Die lopen zich warm, boos in het stadion en dan hop, dat stadion die doet hun ding, of dat maar een show is, of een show of marcheren, maar niet boos. Ja. En dan gaan ze allemaal over. En dan gaan ze aan die parkeerplaats. Voor terug in het ziet, wie het vroeger op Calais wordt. Dan houdt ze door die beertent staan, dan rug je dat immer een beetje naar Julasoep en beer, en dan wordt stimmung. En daar komen die muzikanten, die laden zich op, die jongen in het stadion niet en die komen er ook gereed. Dus primair komt die vraag van de jonge luisteraar, heb je hier het gehad, waar vuur en noor, dat vuur door, jaashandje joven, dus even op oom kunnen komen, enzovoort. Het tweede ding is dat we ook doorwerken, de bezoekers, jet willen geven en wat hem van dat je zegt, je creëert er een plaats waar die deelnemer kunnen komen, wie je zegt voor de wedstrijden zich in stemming kunnen komen in het stadion en daar boezen en op oom komen, drinken, je muziek luisteren, maar ook kunnen interacteren met hun fans en de bezoekers. Ja, precies. Dus de bezoekers van het stadion kennen door hen. Absoluut. Kennen zich geen eten, kennen zich geen drinken. Ja. Dan kunnen ze alleen binnen wensen ook een keertje had. Dat is voor dit jaar door, voor het stadion. En, daar kiest dus een heel andere beweging als wie voor dat de laatste WMC's handje had. En het zal ook zo zien dat mensen kijken naar de maas en show. Ja, ze doen ook langer. Dat is het. Ja, dan moeten ze ons anders met een stuurtje kunnen opstaan en ons hen kunnen. Ja, en dan word je weer niks. Het WMC House. Zo is het. Ja. Van een beetje afgekeken van het Heineken House. Nou ja, wenn je de stimmung daar kunt, dan zijn het ze vrije, hoor. Op de eerste juist, zeg maar, met het andere hingen nog een. Absoluut. En Bert, dat zie je zo op. Dus, het vlot jangen. Dat je het vlot en zeker bent en dan dus zitten met dit enthousiasme voor WMC, wat zal ik wens Jan veel succes, toi. Hartelijk dank. De komende weken, we zien dus regelmatig. Jullie van ons. Denk ik, en vervreuen ons enorm op, ik denk niet dat de eerste keer dat ik dit kan zeggen in deze uitzending, vervreuen ons enorm op de WMC. Dank, ik ook. Ja, hey, dankjewel. Merci. My name is Colonel Jason Fedig, and I am the 28th Director of the President's Own United States Marine Band. The President's Own United States Marine Band was actually founded in 1798. It is America's oldest continuously active professional musical organization. And the United States Marine Band's mission is very unique. It's to provide music for the President of the United States and the Commandant of the Marine Corps. So we have two roles. We are active duty Marines, and we play for all of the important Marine Corps functions in Washington, D.C. and really throughout the nation. But we are also the resident musicians at the White House. Anytime the President or the First Lady needs music of any kind, the musicians of the Marine Band provide that music, and it could range from classical to popular to jazz, anything that might be required. Our musicians are very flexible and able to provide that music. This trip we're on right now to Europe is incredibly special. We are here right now at the WMC headquarters. There are 5 of us, myself and 4 of my colleagues, who are
seeing the hall, Rhoda Hall, where we will perform. We will go to the Adams Factory to see some of the instruments that we will play later on this trip. And we're trying to get all the details in place so that we can have a very successful tour with 80 people in July. So we will bring not only the full symphonic band from the President's Own, but also a support staff that will help support this entire trip and make it successful. The Marine Band mostly travels around the United States performing for American citizens, but every once in a while we have an opportunity to come abroad. And it has actually been quite a while since we have been in Europe. When Bjorn and I were talking about the program for this particular concert, he said that what people want to hear is the United States Marine Band playing American music. And so we've put together a program that really does highlight American musical culture and tries to tie some connections between our European friends as well. We could not be more excited at the opportunity to play at this contest, this festival, which is one of the most famous festivals in the world for musicians. For us to have the opportunity to perform for the community here in Kerkrade and around this area and for all of these bands is very, very special to us. This is the first time that the Marine Band has been in the Netherlands in a very long time. It is such a special performance for us, and we hope that many people will come to hear us live and we can share our music with this community. Dames en heren, er kijkt graag naar een heel bijzonder fragment. En ik lees het even op, dat maak ik geen fouten. Naar de Jason Vettig. Hij is conductor of the President's Own United States Marine Band. En dat is een hele bijzondere gast dit jaar op het WMC. Maar ook hij al dus zit weer een bijzondere gast. Bjorn Bus, hartelijk welkom. Hij is, en dat moet je ook voor lezen, General Artistic Manager van het Wereldmuziekconcours. En hij is enig verantwoordelijk voor al die gasten die straks naar het WMC komen, tenminste in de Rode Hal onder andere. En Bjorn, schön dat ze hier is. Dankjewel, Fer. We kunnen platmoelen. Jazeker. Vertel eerst eens een paar regelen over wat die functie is. Want ja, dat dus zal de net lui al, vast interesseren. ja, General Artistic Manager, een ganz duur woord. Hè. Ja. Maar natuurlijk, het heeft eigenlijk alles met muziek te maken. Ja. Dus in principe is het zo dat alles wat de muziek raakt, wat van een artistiek nummer, daar ben ik verantwoordelijk voor. Ja. En met mijn collega Henk Smit, die deed nog een gedeelte mars en show en percussie. En eigenlijk de rest komt allemaal op mijn bordje. Ja. Dus en dat kunt ze een beetje verdelen over de pijlers wat we bij het WMC hebben. Hè. De wedstrijden is één pijler. Vooral de line-up, de concerten, alles wat we organiseren buiten de wedstrijden om. En vooral natuurlijk de WMC Academy, alles wat we doen op het gebied van educatie en talentontwikkeling. Ja, en dat soort dingen, die mocht ik dan bedenken en uitvoeren. Ja, dat is een behoorlijk bordje vol. Dat is een behoorlijk bordje, ja. En dan zie je zo echt dat WMC ook, zeg maar, een beetje Engels aan het worden is in de taal, de voertaal. Weer het Engels, dat is ook belangrijk voor de lui om te weten, zeker een keer gewoon natuurlijk. Want ze zal vlot zeggen, ja, waarom is het niet meer zus of zo? Nee, het is nu een General Artistic Manager, het is de line-up. Maar het is ook om het internationale karakter van het WMC überhaupt woord te maken. Ja, we zijn een mondiaal festival. Ja, iedereen moet dat kennen begrijpen. Tuurlijk. Dus daarom is die voertaal moet gewoon Engels in. Ja. En kent ze als je het highlights? Ja, natuurlijk. Engels woord. Ja, goed, je hebt net dat filmpje gezien van de US Marine Band. Dat is natuurlijk een van de grote highlights. Ja, en uitverkocht dan. Daar zijn we bijzonder trots op. En dat is nu al uitverkocht. Ja. Dus als het orkest, daar zijn we 3 jaar mee bezig geweest om dat orkest hier te krijgen. Ja. Dat is niet zomaar get. Dus dat heeft wel het voeten in de aarde gehad. Wat kan ik vertellen? We hebben zoveel. Ik bedoel, we organiseren 17 unieke concerten in de Rode Hal en in het theater. Wat natuurlijk een highlight is de opening. Ja. Openingsdag, 7 juli. Het openingsconcert door Philharmonie Zuid. Heel bijzonder concert, waarbij we eigenlijk de hele breedte van de bluesmuziek en slagwerk laten voorzien. Met een geweldig kwartet, het weefkwartet erbij. Met de wereldpremière van de nieuwe WMC-hymne door Hardy Mertens gecomponeerd. Komt er allemaal voorbij. Maar eerder op de dag hebben ze natuurlijk de grote openingsparade. Internationale parade, trek vanaf 4 voor de stad. Door het centrum, Dus we brengen eigenlijk die ganse opening van het WMC, die brengen we ook weer terug
Noord-Kerkrade, Noord-Centrum. Ja. Door worden in het verleden, misschien is in het stadion is geweest of op andere plekken, centreren we dat nu weer gans Noord-Centrum met de parade, met het concert en om 10 uur 's avonds de grote openingshandelingen met een programma op de markt. Ja. Dus dat is denk ik een highlight op zich. Queerbeat, de band doet Kullen. Is een highlight omdat we als WMC, ik verzint de laatste 71 jaar inmiddels zijn we ook heel erg gefocust geweest op die symfonische blaasmuziek. En voor zich nu van, we gewoon dat verbreden, want er is meer als alleen maar symfonische blaasmuziek. En er is er een breder publiek wel veel breder publiek. We hebben een samenwerking met Woodstock de blaasmuziek. Dus daar hebben we bijvoorbeeld Copacabana, de wedstrijd komt daar uit voort. Maar ook dit soort programmering. En dat zijn de Stiltervoet in de Rode Hal. Dat zijn de Stiltervoet. En kiezen een ganz andere beleving natuurlijk. Storm publiek. Dus dat is echt een feest werd dat als highlight. En Martin Grobinger is natuurlijk ook belangrijk om te noemen. Onze artist in residence, de wereldpercussionist, die komt gans met zijn band. En dat is de band, wordt er ook in het pauzeprogramma van het Songfestival dingen met het gedaan en wordt er door Red Bull op verschillende promofilmpjes meespeeld. Ja, dat is echt wereldformaat. Dat is echt wereldformaat. Ja, en dan sleetzen we dan ook de ganse line-up met af. Ja, dat is de donderdag of zo, de laatste donderdag? Ja, de laatste donderdag. De dag na de President Zone. Ja. Dus dat zijn zo'n beetje zover echt grote dingen van die highlights die we presenteren. En er kunt bijvoorbeeld ook Torren, Spaans orkest. Ja, uiteraard. Maar dat is weer het wedstrijdenverhaal. Hè? Natuurlijk een Spaans orkest. Ja, we hebben de beide van Torren. Hè? Daarom brengt ze me een beetje op het dingenspoor. Want er twee. Rode Hal gedeelte, die zijn de wedstrijden. Inderdaad. En ik geef een concert. En de ander speelde in de wedstrijden. En we hebben de Banda Municipal de Madrid. Spaans professioneel orkest met Jan Kober op de bok. Geven ook een gala-concert. Ja, en sommige zijn, de President's Own is uitverkocht. Sommige zijn op het randje zag ik op de site. Dus de lui moeten zich echt zo om een keertje nog te krijgen. Ja, het komt een beetje laat op gang. Ja. Dat is een trend die we overal zien. Maar over het algemeen begint het nu aan te trekken. Ja. Dus als ze nog erbij wilt zijn, moet ze snel zijn. Ja, en kan ze nog iets zeggen over het wedstrijddeel dan? Wat kan er vandoor voor waarde? Het wedstrijddeel is uitgebreid. Hè? We hebben zo'n 147 orkesten. Zowel bij Mars en Show als bij de concertwedstrijden. Dus samen, die midden aan de wedstrijden. En dat zijn ongeveer 220 unieke wedstrijdoptredens. Ja. En we kennen 220 unieke optredens. Want sommige doen dubbel eigenlijk. Ja. Dus en in het stadion en in de Rode Hal. Of 2 keer in het stadion. Ja, zeker. Ja. Dus rond de 220 unieke optredens. En die spreiding die ziet er goed uit. Voor Azië-orkesten, voor Amerika, uit Europa. Dus dat waar we van dachten. Dat gaat misschien moeilijk werden door corona en alle verwikkelingen daarna. Inderdaad. Oekraïne. Ze toch dat we kunnen zeggen toch van een festivalwaardige bezetting. Ja. Waarbij we toch alle wedstrijden gewoon kunnen laten doorgaan. En waar echt hele interessante wedstrijddeelnemers bij zijn. Er komen wereldpremières, artistiek, hoogstaande programma's die we nu kunnen gaan zien. Dat is heel interessant. En is die werkbouw gedaan, zeg maar, of? Nu op dit moment? Nee, je bent iemand begint, zeggen ze dan, dan kun je genieten of begint het dat pas weer? Nee, ik heb gezegd, ik ben 24/7 ben ik de ganse maand. Dus het werk is al lang begonnen natuurlijk. Ja, natuurlijk, maar tijdens het hoogtepunt is het festival zelf zijn we natuurlijk met het complete team zijn we gewoon ook non-stop aan het werk om tot de laatste dag, tot de laatste minuut het festival in goede banen te leiden. Nou, ik hoop dat ze ons af en toe kent geloosteren. Genieten doe ik sowieso. Oké. Dank je voor het gesprek. Hartstikke leuk om die te ontmoeten. In het WMC-kantoor. En aan de Bert gaat de organisatie Jans veel succes. Toi. Dank je wel. En we kennen niet waarde, denk ik, in de stad. Mooi. Dank je wel. Dank je. Ja, en dus zit het Linda Bruls.
En Linda is werkgroepvoorzitter, heet dat, host en hostesse. En door vuur kijken er, dames en heren, naar een promo over Blow Stage. En dat, het gaat over het Engels gehad. En dat is natuurlijk een andere term voor wat vroeger ik gewoon het buitenfestival. Waar de Janse stad staat op de kop, dat hoeven u allemaal één in het oes te leggen. Kan het WMC van Haver tot Gort. En er wees ook dat voor elk jaar, ik sta verkeerd, elk WMC hele charmante hostesses en hosts hand. En die gaat ons door die stad vuren en alle deelnemers van Boeze door het WMC vuren. En Linda, hier te over. Klopt. Nou, in Schunnertaak kan me bouw niet aan. Nee, ik kan me natuurlijk bouw niet voorstellen. We hier over de gastheren en de gastvrouwen. Wat zijn het? Wie kunnen ze erbij? Je bent vrijwilliger, je bent volgens mij niet eerder bij het WMC betrokken. Nee, dat stemt. Zie je? Dat stemt. Wat zijn het? Wie? Ja, ik had eigenlijk immer al een wensje hadden met een keer hostesse zie je bij het WMC. Jazeker. Ja, met een beetje goed. Ik heb gewoon de held van muziek. Ja, daar ben je natuurlijk al jou bij het WMC op een moment beschäftigd. Ja. Dus ik heb me vorig jaar eigenlijk aangemeld en voor het team van de host en hostesse. Maar zoveel waren ze toen ook op zoek naar een nieuwe werkgroepvoorzitter. En toen hadden ze mij daarvoor gevraagd en ik had eigenlijk zo ongeveer meteen ja gezegd. Nou, dat is knap, zo meteen voorzitter. Wat deed ze dan, wanneer ze niet werkgroepvoorzitter is? Wat deed ze? Privé mensen? Ja, nee, niet privé, maar wat deed ze voor werk? Of, wat ik voor werk dan? Ik werk bij het CBS als projectleider. Dat is ook gans het engagement. Dat is volledig het engagement, maar ergens ook van net waar. Dan ben ik ook verantwoordelijk voor het team. En dan leid ik ook jullie in hun werkzaamheden en hun dagelijkse taken. En dat doe ik nu bij het WMC voor de host en hostesse. Ja. En dus ze zelf ook in dat mooie hostessenpakje? Jazeker, jazeker. Okay. Meewerkend voor vrouw, zal ik maar zeggen. Ik doe gratis hier op met wie die anger 12 in het team. Ja, want ik zag op Facebook, denk ik, dat ik het gezien heb, ik weet niet meer zeker, dat die ook dit weekend zijn gepresenteerd. Ja, stemt. Afgelopen zaterdag gaan voor ons gepresenteerd op het Roodhoed, hij in Kerkoptermaat. En in het bijzijn van burgemeester en wethouders en natuurlijk het bestuur van het WMC, hand voor door. Ja, want dat werd echt het visitekaartje van de muziekconcours. Zeker. En van Kerkhof. Zeker, ja. Het WMC kent natuurlijk sowieso al een lang traditie van host en hostesse. Dat is eigenlijk gegroeid, tot je het wat neem je voet te denken is, een hostesse eigenlijk je WMC. Ja. En dat merk ze ook mensen op straatleus, wie voor dat Samsung in dat pekje rondloopt. Ja, dat vinden jullie leuk, dan voelt ze echt dat de WMC-koorts wel op kunt. Binnen te tintelen. Ja, daar begint het te tintelen, absoluut. En dat had de ondernemers van Kerkhof dat nog mogelijk gemaakt. Toch? Ja, stemt. Ja. We moeten natuurlijk allemaal representatief uitzien. En de hand van natuurlijk hulp bij van een aantal lokale ondernemers. 5 in precies te zien. De manslu die zijn je kleid de mannenmoe de Geilekirche, die hadden Jansje een pak rijden. De dames die hadden kleier van Bertine Fashion en van het Claudette, van Claudette Body Fashion. Daar had natuurlijk nog Song bij nu, die had er Ivil gesponsord. En ja, de horen moet ook helemaal jut zitten. Daar had er Zappa Hairstyling voor gezorgd. Oh, en dan kan ze zich ook ieder weekend melden? Of, Nou, ieder weekend is misschien een beetje overdrijven, maar we zijn wel alle nu welkom om ons door inderdaad de horen te laten doen, absoluut. En afgelopen zaterdag zijn voor alle nu door je weer vlak voor het presentatiemoment. Ja. Leuk om te horen dat zo Kerkhof is gebleven ook. Ja, heel absoluut. Ja. En wat doet host en hostessen? Want ja, de lui zien zich af en toe langslopen. En, hoe is besteed een WMC-dag voor een hostess? Nou ja, jonge dag voor een host of hostess al hetzelfde zien. Dat is natuurlijk ook wel het leuke aan die taak. Maar ja, er zijn natuurlijk wel een aantal kerntaken die allemaal weer terugkomen. En dat vangt natuurlijk aan met het verwelkomen van de lui in de breedste zin van het woord. Ja. Dus de bezoekers, de juryleden, de leden van de pers, die heet ze voor allen nu welkom. En die juryleden en die pers, die brengen ze dan ook naar de plaats waar ze hier moeten. Voor dat die verzorgd werden door Janse daar. En daarna hand van natuurlijk ook nog de sponsoren en de VIP's en zo, die ook af en toe bij concerten en bij wedstrijden zijn. En die begeleiden veel ook van A tot Z. Dus dat is eigenlijk een Jans breed pakket. We zijn immer aanwezig eigenlijk met een delegatie van het team bij alles wat hij plaatsvindt, tussen de concerten en de wedstrijden. Dus ook een ceremoniële taak. Bij die wedstrijden zijn we natuurlijk ook degenen die de prijzenceremonies begeleiden. En die ervoor zorgen dat het allemaal schön gelijk op het podium verloopt. En waarop werd ze nu geselecteerd? En dan bedoel ik niet meteen natuurlijk uiterlijk of weet ik wat, maar moet ze vreemde talen kunnen spreken? Of ook voor lui die dit interessant vinden, jong lui, en die zeggen nou in 2000
wat zal het zien? 26 waarschijnlijk, ja. Ja. Nou ja, wat ze graag zegt, die vreemde sprachen, dat is natuurlijk wel wichtig. Want we moeten hij natuurlijk ook lui van de internationale gemeenschap kennen bedienen en kennen ontvangen. Ja. Dus Engels-Duits is eigenlijk toch wel gewenst. En wat er nog bovenop kunt, is eigenlijk alleen maar meerwaarde. Nee, ja, uiterlijk is natuurlijk ergens ook wel wichtig. Je moet niet wel representatief zijn, je moet een open houding hebben, je moet eigenlijk de orgot kunnen presenteren. Vriendelijkheid is natuurlijk immer heel belangrijk. Hè? De klant is koning en veel zijn alleen maar daar om de lui te bedienen. En ja, je moet eigenlijk immer alert zijn met zo'n voor staatsbest. Je moet immer de oren en de ogen ophangen en wanneer eens je nu gaat of het passeert, dan moet ze kunnen schakelen. Ja, meteen. Ja, en dus je hoeft niet per se Japanse woelen of nee, gelukkig niet, want dat doe ik geen oog niet. Nee. Er zijn natuurlijk wel lui bij het WMC die daarvan ingeschakeld werden, tolken en die allemaal, maar dat is niet de taak van de... dat is niet de taak van de Hozenhofstaats. Kijk, er zitten natuurlijk twee vragen eigenlijk. Waar ik als werkgroepvoorzitter heb ik natuurlijk veel bereikt met een van mijn voorgangsters. En Hozenhofstaats met Jans veel ervaring die dat in de jaren van zijn vuren eigenlijk 30, 40 jaar door had. Ja. Die had mij heel veel bereid, die had mij alle kennis eigenlijk overgedragen en je zei waar ik op letten moet. En daarmee had ik uiteindelijk het stukje overgenomen en had ik ook de trainingen voor de huidige lichting van Hozenhofstaats ingedreend. En voor hand een klein stukje ERBO je had, voor hand je het houdingtraining je had, wie presenteert ze zich, wie is ze met de pers. Dat is allemaal voorbij komen, want dat had ze alle nu nodig. Heel goed om te horen. Ook de lui heem denk ik, maar ja, want het is de lui rondlopen, maar ja, je weet nooit wat erin zit. Nou ja, verwens jij Jedderingen veel succes, dus die en Dingen Jansen ploeg. Dankjewel. Allemaal vrijwilligers. Alle vrijwilligers. Heel veel succes en vooral veel plezier tijdens het komende WMC. En nou ja, ben voorzien, dan drinken we zelf. Ongetwijfeld, ja. Oké, dankjewel. Dank je. Ik ben Erik en Brummel, ik ben de thermometer van Advendo Corps Sneek. Het WMC-gevoel is met elkaar als team groeien naar het WMC toe. Daar een prachtige prestatie neerzetten. Ja, je hoopt natuurlijk op tastbaar iets in de zin van het vaandel. Maar daarnaast hoop je gewoon dat je het publiek op de banken krijgt. En dat is uiteindelijk het grootste wat je als muzikant kan krijgen. Een staande ovatie op het WMC in het Roda JC-stadion. Dat is geweldig. Ja. De reden waarom mensen moeten komen kijken naar in ieder geval onze show en dat ook van onze collega's is spektakel. Altijd vernieuwend, altijd verfrissend. En Advendo staat natuurlijk bekend om het zwart-wit. En verrassende effecten, snelle bewegingen. En dat zit er zeker voor dit jaar ook weer in. We hebben als Advendo Corps Sneek een lange historie met het WMC. We hebben ook een aantal keer het vaandel mee naar huis mogen nemen naar Sneek. Helaas de laatste editie niet is gelukt, maar daar zijn we dit jaar zeker op gebrand om weer terug op het honk te brengen in Sneek. Ja. Kom zeker kijken. Naast dat wij vanuit Hoge Noorden met een aantal prachtige orkesten naar het WMC komen, komen natuurlijk ook onze collega's uit het westen van het land. De KNG, DVS Katwijk, Alex Musica. Dat zijn toch wel toppers waarvoor je graag in het stadion wil zitten. Naast natuurlijk het prachtige Advendo Sneek. Ja. Advendo Sneek, dames en heren, hadden we natuurlijk al meteen herkend aan de karakteristieke zwart-witte uniformen en die prachtige mutsen die ze ophangen. Ze zijn graag gezien gasten. Ik keer gewoon niet alleen op de wedstrijden, maar ook bij alle evenementen van het WMC. Geven ze Jans vaak acte de présence. En dat brengt me enig zo automatisch bij de evenementenkalender van deze maand. En dat zal u niet vrij vuur komen, dat je het voornamelijk over het wereldmuziek kan komen, maar ook nog een paar andere dingen. Ik ga ze voor u opnemen en dan ziet op het scherm van alles langskomen aan websites en neem maar op. De evenementenkalender. Uiteraard, van 17 tot en met 31 juli is het WMC op de Maat in de Rodal, het Parkstad Limburg Stadion, het Parkstad Limburg Theater Kerkrade en het Stadspark. Een paar highlights neem ik van beginnen natuurlijk op de 7 juli met de openingsparade en festiviteiten op de Maat en in de Rodal het openingsconcert met onder andere de Philharmonie Zuid. Op de 9 juli Braas Gala-concert in de Rode Hal. Op de 11 juni Banda Sinfonica Municipal de Madrid in de Rode Hal. Op 21 tot en met 28 juli
wijkmuziekconcours op het KVC en LHC voetbalterrein. Elke zondag van het WMC vanaf dat zengde, 24, 31 is koopzondag. Op de 9e en 15e juli speelt Roda oefenwedstrijden. Op de 22 en 23 juli is het Springbron Festival. Op een Blierhei. En het Janse programma, alles wat zich afspeelt in de stad, sowieso allemaal te zien op Beleef Kerkrade TV, de website. En zum Schluss vertel ik nog even, er is een geweldig WMC-programmaboek, er is een WMC-app, er is een klein programmaboekje dat heet Boekie. Er staat er een kaart van het Janse terrein waar zich alles afspeelt. En het WMC-kantoor kent dat ze red voor al die spullen. Er kent pins, pennen, vanen. Neem maar op dat je het al nu binnenkort in de verkoop of is het al. Dat is de evenementenkalender. Dit WMC is voor ons extra magisch en extra speciaal. Omdat wij onze titel willen verdedigen natuurlijk. Dus dat brengt iets extra spannends met zich mee. Dus dat weet ik nog niet hoe dat zal zijn. Ik bedoel, dat moeten we nog ervaren. Maar voor het WMC, dat hebben wij allemaal zeker als iets magisch ervaren. Gewoon een hele mooie dag met, waar je van je beste kant wil laten zien natuurlijk. Ja. Zeker zo'n heel mooi vol stadion. En zoals je ziet, ik ben een maître van Tacostu. Sinds jongs af aan zit ik al bij de band. Eerst bij de kids begonnen, toen bij de jeugd en zo doorgestroomd naar de senioren. En dit is mijn eerste WMC dat ik als maître voor mag lopen. Dat is een bepaalde druk, een bepaalde spanning, maar alleen maar leuk. Ja, ik heb er vooral veel zin in. Altijd alles willen doen en dat het nu ook echt kan. Dat het WMC ook eindelijk is, zeg maar, dat we mogen. Dat vind ik superleuk. Take One is eigenlijk een optreden voor ons als bands, waar wij eigenlijk voor de eerste keer onze show laten zien aan onze conculega, zeg maar. En zo zijn onze instructieteams er ook bij aanwezig om dan eigenlijk te jureren. Het is geen wedstrijd, maar wel om elkaar te beoordelen en bepaalde, zoals we het noemen, feedback en tips en tricks te geven. Het is vooral denk ik ook de spanning omdat je weet dat het voor zo'n WMC is. En het is je product waar je wel mee naar het WMC gaat. En dat maakt, dat brengt wat extra spanning, maar het is wel alleen maar leuk. Nou, wij proberen er zelf altijd een feestje van te maken met veel verschillende dingen. En dat was vandaag in onze show, maar dat proberen we op het WMC natuurlijk ook in onze marsparade te doen. Daar zijn we nog druk mee bezig, maar ik hoop dat het publiek het vooral leuk gaat vinden en daarvan geniet. Je hoeft er natuurlijk hard voor. En dat weekend dat je er bent, daar doe je echt je best. Maar het komt wel aan op dat ene moment. Ja, en dat brengt de spanning wel met zich mee. Ja. Ja, dames en heren, dat was Tacostu uit Stiens, dat ligt ook in Friesland. En opnames vind je maar op het evenement Take One. Dat is enige soort voorbereidingsevenement voor het WMC, zoals ze kunnen zeggen, waar de korpsen uit Noord-Nederland zich treffen. En over Noord-Nederland gesproken, aan mijn dus zit Henk Smit. Henk, van harte welkom. Ja. Dat betekent ook dat we in het Nederlands verder gaan, want jij kent geen Kerkras, ik geen Grunnings. Nou, ik versta Kerkras voor 90%. 90%? Maar ja, die 10%, dat zit ook juist vaak de clue in. Nee, Nederlands. Ja. En ik versta Grunnings denk ik voor minder dan 90%. Maar we zijn eigenlijk toegekomen aan de vaste rubriek in ons programma. En dat is V&V. Dat staat voor het prachtige project achter het raadhuis hier in Kerkrade, waar een zwembad komt, een sporthal, een enorm complex waar gezondheid van de Kerkradse burger en van de mensen uit de Parkstad centraal staat. En nu combineren we in dit onderwerp met hoe gezond muziek voor je kan zijn en wat er allemaal op dat gebied kan gebeuren. Jij bent, en dat lees ik voor, ik vind het toch een geweldige titel, Artistic Manager, Marching Show en Percussion. Ja. Van het WMC. Ja. En wat heb jij dan met V? Nou ja, je zou überhaupt zeggen, wat heb ik met gezondheid? Maar kijk, het mooie van Marching Show is dat je naast muziek maken natuurlijk ook fysiek daarmee doet. Dus eigenlijk een combinatie van sport en van cultuur. Nou, is alles cultuur. Maar met name in de show en de march, daar moet je en spelen en je moet ook gewoon lichamelijk gewoon vitaal zijn. En dat is topsport.
bij het WMC is het gewoon is het echt topsport. Ja. Dus dat heb ik met muziek en gezondheid. En überhaupt, ik bedoel, aan muziek doen. We hebben het altijd over sport. Mensen moeten sporten, mensen moeten lichamelijk gezond blijven. Maar de mentale gezondheid is ten minste zo belangrijk. Ja, zeker. En dat betekent ook dat wij als WMC gezegd hebben, wij willen iets doen ook om die mentale gezondheid, om wat er in je brein gebeurt. Hè, want we moeten ook geestelijk, moeten wij natuurlijk, we moeten ook vitaal zijn om ook langer te kunnen leven. Daar hebben wij een prachtige dag voor. Dat is 1 dag voor de opening van het eigenlijk festival, dat is 6 juli. Waar wij de dag Unlimited, en dan richten wij ons vooral op de mensen met een verstandelijke beperking. Maar uiteraard is natuurlijk wat muziek of whatever met brein doet bij mensen met een verstandelijke beperking, betekent ook wat muziek kan doen, en zeker in combinatie met lopen, met mensen die dan normaal zijn. En het mooie van die dag is dat wij daar een symposium hebben, waar wij in gesprek gaan met elkaar. Wat kunnen wij als sector nu doen om ook deze mensen erbij te betrekken? Om gewoon die mensen onderdeel te laten worden van de samenleving. We hebben daarvoor Erik Scherder uitgenodigd. Nou, iedereen kent die kent iedereen. Hè? Ja, de neurowetenschapper Erik Scherder, die ons gaat vertellen hoe gezond het is. Ja. Tegenwoordig springt hij ergens in hun hoofd, hè, als hij het heeft over geen alcohol voor jou. Ja, je ziet hem overal tegenwoordig. Ja, maar goed, wij hebben hem ook. Dus dat doen wij eraan. En verder hebben wij, en aan dat symposium doen bijvoorbeeld mee organisaties als Stichting Philadelphia, maar ook vertegenwoordigers van de Josti Bands gaan in gesprek met ons. We hebben ook in Nederland Slag en Vlag. Hè. Dat is een initiatief van Paul Doop, onze juryvoorzitter, waar we graag willen dat verenigingen mensen met een verstandelijke beperking omarmen en lid laten zijn van die vereniging. Niet even als een kunstje tussendoor, maar volwaardig van de vereniging. Precies. Zodat jij als lid van je eigen club ook leert om te gaan met mensen die een beperking hebben. Ja. Maar een beperking betekent dat ze ook nog heel veel mogelijkheden hebben. Ja. Dus dat zit daar in het team. En verder hebben we nog een Paramuzica-dag. Dat is een paar WMC's geleden gestart op initiatief van Loek van der Weijer en Lei Hermans. Loek en Lei noemen we ze. Ja. En dat is natuurlijk prachtig. En dat wordt nu uitgebouwd tot een prachtige dag hier op de markt. En dat is op? Dat is op 14 juli. 14 juli op de markt van 12 tot 4. Ja. Waar mensen met ook orkesten, bestaande uit mensen met een verstandelijke beperking, optreden hier op het podium bij de markt. En bij die Paramuzica-dag, die op 6 juli is, s'avonds een galaconcert. En dat wordt echt fantastisch. Daar hebben deze mensen een auditie gedaan, online auditie. Ja. Daar zijn 8 mensen uitgekozen die of zingen of instrumentaal iets doen. Die worden begeleid door een big band. En dan moet ik even zoeken hoe die big band heet. Ik weet niet alles uit mijn hoofd ver. Wel een heleboel. In ieder geval de big band Beeg. En daar doet onder andere ook Emma Kok aan mee en Marjolein Heiltjes doet eraan mee. En dat wordt een prachtig concert in het theater. Ja. En dan is er nog iets anders waar we aan het WMC ook aan meedoen. Ja, Tohevi. Dus een deel beperkt zich in het kader van inclusiviteit en gezondheid voor mensen met een beperking. Maar we doen natuurlijk ook aan mensen die gewoon gezond moeten leven. Gezond leven überhaupt. Überhaupt gezond leven, gezond eten. Nou, dat is natuurlijk een initiatief geweest van die hier met 4. Dus wij proberen aan te haken. Dat doen we samen met de gemeente Kerkrade en met de Rabobank, onze hoofdsponsor. En met de Jumbo Kerkrade. Kijk, WMC is natuurlijk en de competitie. En dat zijn de concerten, en educatie, maar ook maatschappelijke relevantie. We willen ook laten zien aan de wereld dat het WMC, maar gewoon ook de orkesten die meedoen, maatschappelijk relevant zijn. En hoe gaat dat gebeuren dan? En er worden 500 mensen uitgenodigd en die 500 mensen krijgen een heerlijke ontspannen dag aangeboden door deze partners. Die kunnen naar het stadion gaan voor de Mars- en Showwedstrijden. En die krijgen dan gedurende die dag, kunnen ze dus gewoon genieten van wat er gebeurt. En krijgen ook een V-box aangeboden. En dat is een V-box waar allerlei gezonde producten zitten. En dat ze gezond eten. Het gaat niet op dat moment gezond eten, maar om mensen aan te sporen om stimulans moet het zijn. Juist, om gezonder te leven. Om te laten zien ook dat je het ook kan aanschaffen, ook met mindere portemonnees. Precies. Kan je gezond leven. Precies. En hoef je niet altijd naar de fastfood. Ja, en dat zijn we nu gestart met de partners. En we willen volgende WMC dat nog groter gaan maken. We willen met name dat gezonde leven en die inclusiviteit. Ja. En inclusief is natuurlijk een heel groot begrip. Hè? Ja, precies. Maar daar willen we meer aan gaan doen. Ja. Mooie initiatieven. Ja, vind ik ook. Ja. En dan even heel wat anders. Ja. Want je bent natuurlijk artistic manager. Ja. Marching show en percussion. Ja. Dat zijn zeg maar de Mars- en Show-wedstrijden in het Nederlands. Ja.
En die gaan er, die kennen natuurlijk alle kerkraden, kennen dat. Ja. Maar die gaan er bij dit WMC 2022 toch een tikkeltje anders uitzien. Ja, we hebben nog een minuut of wat om de mensen te laten horen hoe dat zit. Wat kunnen ze dan verwachten? Wat wordt er anders? Nou, wat anders, we zijn de echte vernieuwing ingegaan. Dus we hebben nu gezegd van de mensen komen hier om de competitie. Ze willen met elkaar strijden. Dat betekent dat we alle divisies die we hebben meer divisies, nou met elkaar in 1 weekend in competitie gaan. Dus aan het eind van het weekend weet je wie de kampioen is en wie 2 en 3. En we hebben voor de hoogste divisie, dat hebben we nu ook de Championship divisie genoemd, daar waar echt de grote namen in komen, zoals KG, Ades Musica, de Flora Band, DWS, Nishihara, hebben we de prelims en finals. Dus we doen 15 clubs aan mee. Die gaan op vrijdag de prelims in, de voorrondes. De voorrondes, want zij moeten zich plaatsen voor de finals. En dat zijn er 12 En dan. voor de finals gaan er slechts 12 door. Ja. Of van die prelims naar de finals. Ja. En de andere 3, net zoals in het voetbal, die gaan in 1 divisie lager, mogen ze nog meestrijden. En die 12 dan, die gaan op de zondag, gaan zij de finals in. Ja. En een hele mooie bijeenkomst. En dat is de show? Ja, dat is show. Ja. Maar er zijn ook clubs uit die prelims, uit die show, die doen ook mee aan de marswedstrijd of marsparade. Ja. Nou, we hebben gezegd van, vrijdags doet u dan uw prelims. En als u zich plaatst voor de finals, dat betekent dat u uw andere optreden, de mars, dan op de zaterdag doet. Dus in tegenstelling tot andere jaren komen al deze clubs, zien we en vrijdagavond, en zaterdag, en zondag. Nou, een betere line-up en van een hoger niveau kun je je gewoon niet wensen. Ja. En dat moet dus zeg maar spectaculair worden. Dat kan bijna niet. Heel veel mensen die hier op bezoek komen, spannend. Dat zijn ook juryleden. Hè? Dat zijn mensen die ook zelf een oordeel hebben over. By the way, ook nog prachtig, dat mooie paukje. Ja. Dat wordt gedaan, dat gaan we doen door de publieksprijs. Mensen kunnen de app downloaden van het WMC. Ja, die is er sinds vandaag. Ja, en die app is er en daar komt ook nog een stemmechanisme in. Dus je kunt gaan stemmen. En als je online bent kun je ook via de app meestemmen. En iedere dag wordt dan de fans favorite, hè, de lieveling van het publiek, wordt bekendgemaakt en die krijgt dat paukje. Dus dat paukje dat hangt af van de mensen zelf, van de mensen toeschouwers. Zelf. Ja. En ook als je thuis zit. Ook als je thuis zit. En ook als je in Thailand of Japan zit. En waar ook ter wereld. Maakt niet uit, je kunt meestemmen. Ja. Dat is heel bijzonder en nieuw. Dat is nieuw. En wat we ook nieuw hebben, we hebben nu veel meer awards. Dat we zeggen, je hebt natuurlijk een prijs, maar het kan ook zijn, je bent het beste blaasorkest, je bent het beste tambourorkest, je bent het beste fluitorkest, of je hebt de beste muziek of visual of effect. Ik praat heel snel, maar het moet binnen een minuut. Maar dus we hebben gezegd, kijk, heel veel clubs die hier komen, die komen uit Thailand en die hebben gouden medaille en die hebben verder niks mee. Dus we hebben overal awards voor en het leuke is, alle awards die wij hebben, zijn door derden gesponsord. Ja. Ook de Drum Major Award, dat wordt een fantastische prijs. Ja, dat wordt door ik heb hem al een klein beetje. Ja, wordt door een derde gesponsord. En die relatie met andere partijen, bijvoorbeeld KNMO, CGN, Pyware, Paul Roberts, Masons dingen, en dat vinden we heel belangrijk. Om gewoon dat we eigenlijk doen met elkaar voor die clubs die op het veld staan. Ja, dus dit wordt een geweldig evenement, innovatief. Ja. Zeker voor onze begrippen hier. Ja. En veel meer, vooral in die hoogste divisie, veel meer strijd. Ja. Je hoorde net al bij Takostus Tiens, die doen mee. Ja. De conculega's, hè? Ja, zeker. Die collega's, maar ze zeggen wel. En die hopen we ook weer te zien natuurlijk. Ja, ze zijn nu al volop bezig. Ik hoor alles wel, alle taptoes. Overal worden de pre-shows gedraaid. Aanstaande vrijdag in Leiden gaat het weer gebeuren. Dus ze zijn tot de tanden toe bewapend als ze hier komen. Oké. Hey, dankjewel voor het gesprek. Ik vond het graag gedaan. Ik denk dat het... wat zeg je? Ik zie jou ja, zeker. En voor mensen die het ook allemaal willen nalezen, hoe dat zit met die juries en die wedstrijden. En kijk vooral eens even naar dit prachtige boek wat er uitgekomen is. Want je kan het bijna geen programmaboekje maar noemen. Is het wel, maar het is natuurlijk een hele lijvige, glossy uitgave van wat er allemaal te beleven is. En u kunt zelfs de punten noteren. En dat is voor de echte kerkraadse WMC-liefhebber een must. Dus je dat bukse gelde bij het WMC. Vanaf nu zich gelukkig. Ik ben Marcel van Houten. Ik ben woonachtig in Leeuwarden. Ik ben slagwerker bij het Pasvekorps. Ik
speel percussie-instrumenten, bongo's en ik heb een trommel. Ja, Take One is natuurlijk wel een beetje de eerste keer dat je het product laat zien. En ja, dat is ook leuk. Het geeft wel een motiverend gevoel ook dat je hier weg gaat met van het wel van of het niet leuk ontvangen bij het publiek. Ja, het WMC-gevoel is dat een bepaalde gezonde spanning wat er met zich meebrengt. Proberen zo goed mogelijk het neer te zetten, maar vooral ook genieten van de aandacht en van het publiek om je heen. Ja, dus kijken dat je een leuke reactie vanuit het publiek krijgt. Dus als jij het naar je plezier hebt, dan gaat het publiek daarop reageren. En dat is een hele mooie interactie die er plaatsvindt. De spanning die je krijgt is natuurlijk de gezonde spanning van als we maar niks vergeten en als ik deze stap maar goed zet, als ik dit stukje slagwerk maar niet vergeet. En die adrenaline die je daarvan krijgt, dat is een lekker gevoel. En dat moet je proberen om te zetten natuurlijk in het spelen en de focus. Vorige keer hebben we de Vaandel gewonnen, dus hebben we wereldkampioen gewonnen. Dus ja, er staat natuurlijk enig druk op met de prestatie die we willen gaan neerzetten. We hebben een heel mooi product in voorbereiding. Dus veel aanwisselingen, een stukje slagwerk, mooie melodische stukjes er tussendoor. Ja, eigenlijk is wel een beetje wat je gewend bent van het echte Pasveer ook. Een taal die iedereen spreekt, muziek. Maar ja, je bent natuurlijk wel een stukje concurrent van elkaar. Er zit een gezonde rivaliteit, noem ik het altijd maar. Maar ja, het zou gek zijn als je nu alles laat zien. Want dan weet iedereen ook van, dat is misschien wel leuk, dat kan ik ook wel doen. Dames en heren, had het je goed, de opstelling maakt Pasveer nog niet bekend. Zou men kunnen zeggen dat het een voetbalclub is, maar dat is natuurlijk niet. Het is een van de grote kampioenen van het WMC en zeker lossen ze nog niet het achterste van de tong, zie je, van hun show en mars optreden. En voor Feyenoord natuurlijk bezongen ze op Pasveer, want ze zijn ook een gast Kerkhoff regelmatig aanwezig is en jij kent ze ook vooral om het enorme tempo wat ze onderhand in hun optredens. En ja, wenn ze over Pasveer kan, kan ze over de WMC-geschichte. En mijn allerlaatste gast in deze WMC-special is Koen Saverkoel. En hij had samen met Harry Reumkens en Hans Bos een tentoonstelling ontworpen die het hele WMC te zien is. Harmony heeft dat doorheen voor het overgaan. Al weet normaal han voor allemaal met de gasten een rondleiding op de locatie, waar verzend, of dat nu op Producus of op Eresteng of waar dan ook. Maar nu han verenigd een soort van historische rondgang, een virtuele terugblik op het WMC. Nu live aan deze dus. Van harte welkom, Koen. Dank u wel. Vertel, wat is dat? Harmony. Harmony, het is een soort verzameling van, het gaat om laat ik zeggen, de samenkomst van spelers, van muzikanten, het harmonie, succes en ook de verzamelnaam van het harmonieuze, het samenbrengen van een heleboel internationaliteiten op deze locatie, maar ook het saamhorige terugbrengen en het herkennen zeg maar, van 70 jaar identiteit, alles wat gebeurd is in de 70 jaar WMC, presenteren en laten samenkomen. Dat is eigenlijk de harmoniegedachte. Je hebt de tentoonstelling samen gedaan met Harry Reumkens en met Hans Bos. Natuurlijk ook eigenlijk twee WMC-iconen, zeker Reumkens die dat prachtige boek ook heeft gemaakt. Die een soort wandelende encyclopedie is van het Wereldmuziekconcours. Hans Bos, voormalig zakelijk leider van het Wereldmuziekconcours. Hoe is dat gegaan, die samenwerking? Want jouw naam had ik nog niet eerder gehoord, precies. Eerlijk gezegd. Dus, ik ben de naam een beetje van buitenaf. We bewegen ons als architectenbureau officieel een beetje door Limburg. We doen op heel veel plaatsen doen wij toch wel stukken op het gebied van expositie, maar ook het transformeren van bestaande gebouwen en omgevingen. Dus dat wat wij doen is heel divers, maar wel vaak publiekelijk openbare projecten. En, vaak met een gekke twist. En ik denk dat we op die manier ook hier ertussen zijn kunnen komen. Dus je bent niet zozeer uit de Havabra-wereld, maar uit de architectenwereld. Absoluut. Ja. En ontwerpwereld. Met een gekke creatieve achtergrond. Wij combineren architectuur met elk soort discipline. Met interieurs, met kunstwerk. En het kan zo gek niet.
Ja, en hoe gaat dat eruit zien? Wat kunnen we zien dan? Laat ik zo zeggen, het wordt een mix van interactie en van statische informatie. Het wordt interessant voor jong en oud. En we hebben geprobeerd om die expositie eigenlijk te spreiden over de hele stad. Het begint in het park en het eindigt op de markt. Bezoekers kunnen die route weliswaar in 2 richtingen belopen. Maar het idee erachter is dat het divers is en op verschillende plekken te ontdekken is. Ja, dus het is niet op 1 locatie, 1 museumlocatie of zo, of een leegstaand gebouw. Het is op verschillende plekken die je ook in de loop van zo'n WMC, in de natuurlijke loop die je hebt, tegenkomt. Hij kan verschillende routes kun je hem belopen. En daarnaast hebben we natuurlijk een soort verzamelkaart van waar de mensen kunnen ontdekken van waar kan ik allemaal terecht om die expositie te zien. Ja. En wat zijn de locaties? Waar zijn we? Nou, beginnend in het park. Starten we met een groot paviljoen, dat noemen we het Adamspaviljoen. Daar komt eigenlijk de combinatie tussen het ontdekken van de allereerste pauk samen met het pinnen van de locatie waar je vandaan komt ter wereld. Dus dat is een hele grote wereldbol van 4 meter doorsnee in dat paviljoen gepresenteerd. En elke deelnemer, maar net zo goed bezoeker, kan daar laten zien waar hij vandaan komt. Door het pinnen van de plek waar hij woont. Net zoals je dat op Google Maps doet en precies, zo. Ja, en dan in fysieke vorm. Ja. En daarnaast zijn we op de 4e verdieping eigenlijk van het paviljoen op 9 meter hoogte een groot uitkijkpunt. Vandaar kunnen bezoekers vanaf de plek waar ze landen, kunnen ze eigenlijk uitkijken over het park, maar ook over de route die start. Dus dat is eigenlijk de start van de expositie. Vanaf daar vertrekt er een grote loper van een aantal muzieknoten door de hele binnenstad. Dus vanuit het park ga je richting de Rode Hal. En de Rode Hal is een stukje te zien over WMC en de uitgevers. De uitgeverij natuurlijk in elke vorm ook geprojecteerd in de tijd eigenlijk, in een soort van tijdlijn. In combinatie met beeld, met geluid. Vandaar gaat ook de route weer verder richting de hub, waar ook weer een aantal zaken, een aantal thema's terugkomen. Dus de expositie bestaat in een 7-tal thema's en die zijn op verschillende locaties eigenlijk te beleven, maar is altijd heel helder op 1 locatie geplaatst eigenlijk. Dus op basis van de kaart kun je zelf ontdekken en je route door de stad bewandelen. En eindigt het verhaal op de markt. Dus, ik denk dat je de mensen heel erg nieuwsgierig. Ja, ik zal ook niet alle thema's benoemen. Nee. Dat is te omvangrijk. Dat geldt net zo goed voor de hele geschiedenis. We verklappen ook liever nog niks. Nee, natuurlijk. Nee. En maar één ding vind ik wel interessant. Zeg maar hoe kijk je nu als relatieve buitenstaander dan? Hè? Niet, misschien ken je het WMC wel, dat weet ik natuurlijk niet. Maar hoe kijk je nu in ieder geval niet als iemand uit de muziekwereld naar zo'n evenement? Ja, laat ik zeggen, vanuit het beginsel kijk je er heel anders tegenaan dan wanneer je tot op detail echt het evenement kent om er een expositie over te maken. Maar ik was niet volledig onbekend. Ik ben geen muzikant, maar ik heb een heleboel vrienden vanuit mijn dorp waar ik vandaan kom. En dat is? Die doen mee en Grevenbicht. En die delen mee aan het WMC uiteraard. Dus vanuit die gedachte heb ik vaak natuurlijk wel gevolgd wat er allemaal speelde en ook wel eens wat meegekregen wat er gewonnen werd. Maar ja, als je echt op die expositie ingaat en je weet wat het WMC echt betekent en hoe het de saamhorigheid, samenkomen in het thema harmonie, maar laat ik zeggen, het deelnemen van de stadsbewoners, de bezoekers die ter plekke zijn, maar ook de internationale orde die hier langskomt. Dat is natuurlijk een samenkomst van allerlei verschillende mensen en internationaliteit. En in die 70 jaar is heel veel gebeurd van gastvrijheid en de groei van de stad tot en met waar we nu staan. Dus, en dat moet allemaal ook zo'n beetje tot uitdrukking komen. Dat komt tot uitdrukking in die expositie, ja. Dus maar het belangrijkste is, zo heet het ook, harmonie. Hè? Ja. Hoe krijgen we de zaken in verbinding en in harmonie met elkaar? Dat, en hoe kunnen we op dit moment weer iedereen samenbrengen nu we 2 jaar niet hier zijn geweest. Ja. Het is langer natuurlijk, maar 2 jaar corona gerelateerd stil hebben gestaan. Ja. Nou, een hele uitdagende klus lijkt me dat geweest te zijn. Ja. Maar is het nog steeds natuurlijk, want het moet nog opgebouwd worden. We zijn nu drukdoende met het eerste onderdeel, het park op te bouwen voor de goede opletten. Dat loopt allemaal volgens planning. Nou, we zijn heel benieuwd. Bedankt dat je hier wil zijn. En nou ja, zoals ik al zei, we zijn benieuwd. We wensen iedereen hier heel veel succes, jou ook natuurlijk, de komende weken tijdens dit weer muziekconcours. En dankjewel dat je hier was. Merci. Ja, lieve dames en heren, ik moet wel samen de beetje
hondervel op de arm han voor deze uitzending gemaakt over het WMC 2022 bij Beleef Kerkrade TV. Voor deze middag te gast, hij hing ons op het WMC-kantoor in de Nierspringstraat, waar u de komende weken kan melden voor alles wat met het WMC te maken had, kaarten, souvenirs, nu maar op. Verwensen u een geweldige festivalmond. Hey, ik ga hopelijk zien voor ze op de Mars- en Showwedstrijden, dat wist ik zeker. Daarvoor kan zeggen, maar ook overal op de markt, Blow Stage, op het park. Nu maar op, wow, het is meer wie je nog te doen in Kerkrade. Veel spas met het Wereldmuziekconcours en dan zien we de Noorworm op de 4 september. Dit wordt Beleef Kerkrade TV met een WMC special.